Nou, goeie. Goeie. Hoi. Wat ben je aan het doen? Ik ben even met de surfvlak bezig. Waar is wel even wet erop? Ja, hè? Ja. Het is een mooie wien voor dit soort activiteiten. Ja, de wind stiet er aardig op, joh. Dus het is nog wat minder dan jij op een dij, maar het ligt er nog wel genoeg. Dus het hele hier terug dan? Ja. We hebben eigenlijk geen winterstop meer. Nee. Het is soms in december gewoon 18 graden, hè? Dan is het gewoon het wetter op. Ja, en soms is het wel koud, hè? Dan is het rondom 4 of leger. Nou, het vriest, dan hoeft het wetter net op te gaan. Met de surfplank, want dan bevriest alles het hele ziel en het spul. Ja. Maar een goed pak aan, goeie skun, kunnen we wel los. En wat is dat dan, dat windsurfen? Ja, je krijgt een soort van virus, hè? Zo neem ik het maar. En als het waait, dan is het onrustig. En dan wordt het wetter op. Hè? Dat is het enige wat dan tinkst. Van wanneer hebben we vrije tijd en wanneer kinken we weer op. Dus nou ja, vanmiddag ook nog even een paar hoekers vinden. Ja. Hoe even huis uit en nou ja. Zal ik nog even een muziekje? Ja. Dan mocht je even fut. Ik mocht even fut. Ja. Ik kreeg regelmatig wel even de tiertje om even fut te gaan. Ja. Dus, maar goed. Ja, het is vooral belangrijk voor ontspanning. Hè? Het is de hele week druk. En dan even wetter op en dan veerst alles. Hè? Ja. Heeft het intensief werk? Ja, ik werk zelf in een TBS-kliniek. Oké. Dus dat is vooral mentaal vlak is dat wel pittig. En dan moest je nog wel eens even ontladen. Ja. Wat vies dan weer om op het wetter? Ja, dat is die vrijheid. Het is de kick van de snelheid. Het is de wind, het is het wetter. Het is de kelt soms. Het is gewoon de wind in de air. Dat is dat is ook bijvoorbeeld wetter. Die vrijheid is gewoon geweldig. Ja. En dat is het al lang? Nou, hier is 8. Dus ik ben vrij laat begonnen. Maar ik heb een set van mijn heid van zolder geplukt. En ik dacht ik zal het eens even optuigen. Nou, eerst de beste keer toen brutste de gik al en ik ook weer naar huis. Maar daarna heb ik wat oorspul gekocht en toen is het de eerste keer dat ik planeerde, dat gevoel, dat was dan weer. Het loopt zo vaak mogelijk. Dus, ja. Ben dat maten van mij die aan het surfen zijn? Ja, nou ja, die links daar verderop, dat is hebben we een appgroepje, mijn surfen, een windsurfgroep. En daar zit hij ook bij in. En daar meid ze elkaar altijd een beetje gek, hè. Als zelf geteerd is, dan zit die app te lezen en dan fresst hij zelf op. Ik denk, potverdorie, iedereen kan altijd surfen. Maar ik heb nog app van ik ben te surfen, de rest die zit nog op het werk van, Ja, ik ken nou net. Dus, Nee, we hebben een groep die regelmatig hier komt. En we gaan naar Rohelwol en een beetje in de buurt. Ja. En dan praten we wel eens even over, want samen is het leukst. Hè? Als je elkaar een beetje de snelheid op ziekje en wie is er rapst op de wetter. Ja. Nou, dan moest maar even naar die maat nog net. Ja, of joek het net. We horen er ook mee op, hè? Dan ken ik het wetter op. Nou, succes ervan. Ja, hartstikke bedankt.